Ronnie Ruisdael, treed je nou meer op als jezelf of meer als Rinus? Ja, nee, flauwekul. Ik treed altijd als mezelf op, Ronnie Ruisdael. Ja. Waar ben je op het moment druk mee? Oh, met heel veel. We zijn vooral bezig met de voorbereiding voor de kerstshows. 2 kerstshows, 21 december in Lent bij Nijmegen, 28 december in Zwolle. Tussendoor hebben we nog weer zo'n fantastisch megapiratenfeest zoals hier vanavond. Vanavond heb ik dan niet met de echte Rinus opgetreden, maar dat ga ik dan in het Gelderdoom wel doen. De 14e december is dat. Ik ben bezig mijn nieuwe verzamelalbum af te maken. Er staan oude werken op nieuwe werken, zeg maar de Best of Ronnie. Dat komt binnenkort, verschijnt dat. Als je nou kijkt naar de kerstshow, wat kunnen wij dan verwachten? Oh, het is eigenlijk bedoeld, de kerstshow is eigenlijk bedoeld voor mensen die met kerst even iets anders willen. Dus kerst is leuk, kerst is ook een hele hoop verplichtingen, gedoe, familiebezoekjes. En de kerstshow is een white edition, stamt uit de tijd van de Johnny's. Met de Johnny's hebben we dat jarenlang gedaan. En de afgelopen jaren heb ik het op verschillende plaatsen gedaan. En dit jaar is het op 2 plaatsen, dus in Zwolle en in Nijmegen. Iedereen in het wit, met een vleugje goud. Mensen kunnen de klassieke kerstliedjes verwachten als dat ze clipjes zien van de Wham en weet ik veel wat allemaal. Maar ook een hele keur van artiesten. We hebben van de Duitse slagermeiden tot counterliedjes. Ik treed zelf op met mijn rakkers. We zijn een aantal nieuwe dingen aan het instuderen. Echte kerstwaardige liedjes, zeg maar. Niet White Christmas of dat soort dingen, maar kerst. Zal ik maar zeggen, die dat hele witte spul met elkaar moeten verbinden. En Rinus komt ook bij de kerstshow. Dus het wordt een dolle boel. Er zijn een paar DJ's. Het wordt aangevangen met een DJ, sluit af met een DJ. Nou ja, dus de Gouden Barkreuk, daar zijn al mensen hebben zich aangemeld. Die mogen erop zitten, een soort van X-Factor of The Voice, weet je wel. Mensen die denken, ja, ik wil graag optreden. We hebben een jongen in Nijmegen nu, die heeft zich aangemeld. De jongen is 14 en die zingt de Sterren van de Hemel. Die zit aan 1 liedje op de kruk, zingt een liedje. Nou, zo is het een aaneenschakeling van verrassingen voor het publiek.